wij gaan terug met Noorderwien Live en we beginnen met het Oorskiersgala van Dietwa. Een bijzondere uitsturing, want laten we eerlijk wezen, de man had prachtig mooie nummers kunnen, haar hele mooie hits opleveren bij Omroep Friesland. Daar winnen we als programmamakers al je blied mee. Dat we ze draaien koen, we hebben ze vaak te gast hoor. Maar dan alles komt een eind en dat had in dit geval ik wat te krijgen met Dietwa. Ze doen nog een concert in Belgium, maar voor televisie, radio en internet doen ze van de Migje echt het allerlaatste concert. Hier is deze, Krijn en Jacob. Jou zal hier een hartelijk applaus uit je mogen. Het hele verhaal is al heel vaak niet. Nog geen speedhond van het besluit? Speed net, maar het is wel zo. We zijn het hele jaar er al mee bezig dat het heel gewoon is. Maar nou het moment wat dichterbij komt, begint het al wel eens hier en daar wat te joekjen. En het wordt wel wat dubbel als staan gewoon. Maar goed, het jet erbij. Ja, hij is wel zo'n moment dat je denkt van, oh ja, het is exact. Het hoort aan op. Ja, je doet hele mooie optredens nou. En hoe letter wij, hoe meer we naar het einde komen, hoe leuker eigenlijk die optredens werden. Ik denk, god, waar zijn we maar bezig? Ja. Nou, ik denk, nee, we gaan een goede keuze maken. Ja, ja. In de rin van Miggy praten we er dan wel over. We gaan een heel soort muzikale gasten uitnodigen met hem. Pieter Welkens, Gurbe Douwstra, Anneke Dauma, Grit Wiersma. We gaan Popcorn Samar en natuurlijk de Bazuin! Hij heeft een speciale boom met hun? Nou, in Safire Wol, dat komt vanmiddag nog wel even naar orde, maar we hebben in ieder geval zowel de Bazuin als Popcorn Samar hebben wij wel eens samenwerking die hebben ze uitnodigen als gastartiest bij hun concert. Dus we zijn net vreemd van elkaar. Dit is een muziekprogramma, het draait vooral om live muziek. De zenuwen er even een beetje uit, jongen. Je kunt 3 noemers met de Bazuin ervan. Welke? We beginnen in ieder geval met Eegcontact. Daarna doen we een nummer van Wim Sonneveld, Het Dorp. En we sluiten dan vervolgens af met Zinnewarmte. Ja. En dan kom ik weer om en dan maken we er nog een heel mooi feestje van. Dietwa en de Bazuin, live in Noorderwien. Dankjewel. Als een zinnen in een nacht, het ik nooit een keer verwacht. Ik wie verrast leek als een band. Doe is de Samar uit het neerkamp zoals een vloot weer om in leer en in een week verleden. Ben de koeltjes in wangen, die mooie zette handen, de krultjes in hier en de warmte in stem. De twinkeling in eigen, die maakt het mij verlegen, breng maar naar je alle fleurig zin. Contact, maar hij. En dan maar in seconde contact, maar hij. De vonk sloeg dus kennis in het tel. Contact, maar hij. Contact, maar hij. Waarin te jaren hoorn in homme bleert een voeten door het stroom. Het is een mooie simmerjoen. Het is een mooie simmerjoen. Maar hij haik het neer bij koud het wijk. Ben open vraat in daar week te vieren voen. Ken de hele nacht voorin, maar hij wacht zo te zinnen. Haar warmte viel lid van een eigen simmerdag. Dus verondering bij het land, wat de liefde bij de spracht. In 1 seconde eigen contact, maar hij. Ik geef maar 1 seconde contact, maar hij. En dan maar 1 seconde contact, maar hij. De vonk sloeg dus kennis in het tel. Contact, maar hij. Contact, maar hij. Die mooie zette handen, de krultjes in hier en de warmte in stil. De twinkeling in eigen, die maakt het mij verlegen. Breng maar naar je alle vreurig zin. Ga terug in 1 seconde contact, maar hij. Tel maar 1 seconde contact, maar hij. De vonk sloeg dus kennis in het tel. Contact, maar hij. Contact, maar hij. Contact, maar hij. Dan maar 1 seconde contact, maar hij. De vonk sloeg dus kennis in het tel. Contact, maar hij. Contact,
sagt mij jij. Thuis heb ik nog een aanzichtkaart waarop een kerk, een kar met paard en slagerij van der Ven. Een kroeg, een juffrouw op de fiets, het zegt u hoogstwaarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Die dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas, en kan je er altijd over keien. Een raadhuis met een pomper voor een zandweg, tussen koren door het vee, de boerderijen. En langs het tuinbad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. Wat leefden ze eenvoudig toen in simpele huizen tussen groen met boerenbloemen en een heg. Maar blijkbaar leefden ze verkeerd, het dorp is gemoderniseerd, nu staan ze op de goede weg. Want hoe rijk het leven is, ze zien het televisiequiz en wonen in betonnen dozen. Met flink veel glas dan kun je zien hoe op de bank staat bij mij. En dit is zwaar met plastic rozen. En langs de tuinbad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. De dorpsjes klit wat bij elkaar in minirok en bietelhaar en joelt wat mee met beatmuziek. Ik weet wel, het is een goede recht, de nieuwe tijd, net wat u zegt, dat maakt me wat melancholiek. Ik heb een vaders nog gekend, ze kochten zo oud voor een cent. Ik zag een moeder staaltjes springen. Dat dorp van toen, het is voorbij. Dit is al wat er bleef van mijn aanzicht en een in de regen. Toen ik langs het tuinbad van mijn vader de hoge bomen al zag staan. Ik was een kind, hoe kon ik weten dat dat toch nog voorbij zou gaan. Dank u wel. En zat wel zijn hier in het derde nummer, maar de bazuin is Zinnewarmte. Ik lees hier in het gas en ik denk om die, de zinnen waren binnen. En ik vind me vrij en dan zul ik daar stil. Zul de windzaakjes gaan, trouw die lange blonde hier. Dat bist van mij. Ik rinter de graden
In is Frieske loor, ik liet hij echt net steen. En neem daarbij door in verder en in zieden. Wanneer we van die wieken, maar daar in mijn leven, viel ik mij zelfs goed. Maar zeer warmte, hier leeft een keer, liet zij er drinnen, kom daar eens bij steen. Dat is de eerste, terug alles hinnen, wie zonder rij, bespied me steen. We liggen in de grijde en lust je naar het water. Die jongen die valt, het wilt heel diep maar later. Leef de wind van het verstoren, kom ik neem de waarde hoor. Het wilt alleen maar volle water. Maar zeer warmte, hier leeft een keer, lid zijn er drinnen, kom daar eens bij steen. Dat is de eerste, terug alles hinnen, weer zonder rij, bespied me steen. Zeer warmte, hier leeft een keer, lid zijn er drinnen, kom daar eens bij steen. Dat is de eerste, terug alles hinnen, weer zonder rij, bespied me steen. Mijn liefste hoor ik vol trouwen. Ik liet naar hem, kan hij echt vertrouwen. Ik weet er was van mij, was Sagra bij mij, voor een tangels bij mij. Vol ik graag bouwen, maar zeer de warmte, hier leeft een keer. Dit zijn er drinnen, kom naar huis bij steen. Dat is de liefste, toch alles hinnen, weer zonder rij, bespied me steen. Zeer de warmte, hier leeft een keer. Dit zijn er drinnen, kom naar huis bij steen. Dat is de liefste, toch alles hinnen, weer zonder rij, bespied me steen. Ik lees hier in het gas en ik denk om die, de zinnen waar biedt. En ik vier me vrij en dan zul ik daar stil. Zul de wind zachtjes gaan, trouw die lange blonde hier. Dat is van mij. Dankjewel. Even zien. Ja, mijn microfoon dat het. Dit was dus bij de bazuin. Jongens, je hoort met de bazuin, met een koor, vaak met je twanenpaard. Maar ja, daar zit ik een business achterin. Singles opnemen, studio work. En ze noemen dan clips, hè? Klopt, ja. Ga je een productclips maken? Nou, dat is net een proto, maar wel genoeg om te weten wat dat is. Zeg maar. Vond je dat leuk om te doen? Ja, het is wel heel erg leuk. Alleen wel heel erg lang. Die eerste clip van Als Thomas bij me best. Ik denk dat ik een hele middag achter op mijn fiets zitten heb. En dat is voor die achterwerk net echt bevorderlijk. En maar weer roeren en nog een take. En weer een teken, ja. Net de fietsen, dat scheelde, hè? Het aardige hier nog mensen vanuit dit orkest die hem nog mij helpen ook, hè? Ja, dat klopt. Ja. Is nog waar? Maaike, waar is het? Maaike, maar even zien of net. Of dat Maaike joert net mij. Ja. Oh, die is mijn zwangerschapsverlof. Och, heden. En Simone, waar is Simone dan? Oh, best u Simone? Nou, doe die samen met mij in de clip. Voest dat een leuke ervaring of net? Maar gooi ik wat om hier. Ja, nou ja, je maakt je net elke dag mooi, dus het weer wel bijzonder, ja. Moest ook de hele middag achter op een fiets zitten? Nee, wij staan te swingen, mooi trompetje, dus het staat je op z'n wij zitten, dus staan te swingen, dat is toch even wat oors. Hey, je speelt familie met een heel orkest. Hoe is dat om dit soort jongens te begeleiden? Ja, nou ja, we hebben vaker met hun optreden. 4 wielien hebben wij ons jubileumconcert toen we 84 hier bestaan we toen en toen hebben we met hun blaas. Dus ja, we bent net wend, maar we hebben het vaker dingen. Er wie nog een van hem, toch? Matje, die mij die? Oh, Matje, ik ben er ook bij die komen. Oh, ik kan bij het skillen. Ik ben er gewoon terug in, hè. Matje, kom even bij, ik wil even met die praten. Nee, ja, ja, Mike even. Leuk om te binnen trouwens. En hoe vond je het om in die clip mee te doen? Ja, dat is wel heel erg leuk. Ja, 20 keer oer, ja heel vaak. het hier maar goed. Ja. En dan Grete Blom moest niet hier. Die twee noemers om te spelen. Binnen het dregen noemers om te begeleiden of valt het daar?
Dat valt wel mooi, hè? Ja, wij zijn wel, wij hebben toch ook mooi een concours en dan hebben we wel oren stikken. Dan kan je wat pittiger werk. Dan is het wat pittiger, ja. Warm je net? Het is hier lekker warm, ja. Leuk, dankjewel. Goed, ik ga weer om. Want ondertussen is er een compleet koor. We hier te leven over Samar steen hier. Hier zit de dirigente. Hoi. Hi. Hoe is het? Nou, ik heet Loekie. Stel het hele koor even voor. Nee, Ja, nee. Ze denken dat ik een naam ken, maar dat weet hem niet. Nee. vaker mij die twee optreden. Ja, wij ons jubileumconcert weer samen met Tendeen. Dat was echt een succes. Dus ja, het is natuurlijk hartstikke leuk dat we nou hier weer mogen staan. Ja, ik vind dat de gek duim er binnen. Koor, orkest, super duim er binnen. Ik ga weer naar die twee. Welk nummer game dan? Dan geef je snel en Vogels dan. Nou, de grote hit. Zo maak ik het wel nemen. In Noorderwien. Kom en neem mij bij de hand. Liet het keer het sfeer en dreig verstom. De zingers kind, ja die kind ik van hij. Jongen dat zelfs en viel daar vogelvrij. Jongen dat zelfs en viel daar vogelvrij. Hadden in deze die donkere zadel. Luister je dan naar wat ik mij vertel? Zocht naar de blauwe wolken in de dag in. Volg je de vogels, dan is ze versteen. Volg je de vogels, dan is ze versteen. Maak je om te van liefde, de liefde hinein. De liefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om mij heen. Ja, wil hij als een vogel en dan best weer alleen. Het is betuiden onwerkelijk en taas weer. Interesseert het eigenlijk in de zin. Liet het los en terug omheen. De pinnen verdient en maakt je daar leeg. De pinnen verdient en maakt je daar leeg. Maakt je om te van liefde, de liefde hinein. De liefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om mij heen. Ja, wil hij als een vogel en dan best meer alleen. Vogels ben overal rondelijk en vrij. Waarop het vertelt heel wat over hij en mij. Al is de duif zijn zuster en dochter, het lacht hij zeer. De vogels vertellen u, er is af volle meer. De vogels vertellen u, er is af volle meer. De maatje rond van haar liefde, de liefde hinein. De liefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om mij heen. Ja, wil hij als een vogel en dan best. Ja, misschien wel de grootste hit. Ja, Vogels eigenlijk wel. Ik denk het wel, ja. Ja. Hoe vaak wordt er om vregen? Nou, als je er bij concerten of bij optredens zegt van, nou, we hebben meestal nou een verzoekje.
Vogels! Ja, maar dat is ook mooi. Het is mooi om te jongen. Ik vind het altijd hartstikke mooi Basic Mars jongen. Op een gegeven moment vanaf de eerste keer dan... Ja, dat is juist Basic Mars jong. Sommigen is juist emotioneel worden. En dat is gewoon ja, machtig mooi. Hoe hebben dat noemen kunnen? Wist dat nog? Hoe wij dat nummers kleuren? Ja, dat weet ik. Ik zit aan de keukentafel. En ik voelde me net altijd lekker. Ik voelde me eigenlijk heel erg niet goed. En toen heb ik dat nummers kleuren. Apart, hè? Dus, en toen hij Jacob en ik Marcia natuurlijk weer bijschaafd en dergelijke. Zo worden hits geboren. Ja, jong. Ja. Goed. Cor, we zien hem straks in de Oren Studio. Wie zie je hem straks hier weer? Bazuin, Tegentank, klonk fantastisch, maar ik zeg ze. Die twee, ik neem je mee naar de Oren Studio. Bij u is er een eindtune. Dat betekent dat in ieder geval dit eerste uur erop zit. En straks gewoon wat mij onbelangrijk, graag het tweede deel van Noorderwiel Live. Het muzikale dwarfsplein met Joertus, het Oorskietsgala van die twee. Graag goed dadelijk. Ben jij ook blijven hangen in die heerlijke 90s? Kom dan 19 december naar de megatent bij de Oldenhoven voor 90s XXL. Met Ace of Base, Mental Tio, DJ Sash, Sunclub, Busfuzz, Gizmo. Koop nu je tickets op 90sxxl.nl. Ja, mensen, jongens, in december is het zover. Het Roeghouwerscruisefestival in de megatent in Kattenbra. Op een feest naar Kattenbra, vol mij dat feestje daar. Op een feest naar Kattenbra, we gaan naar dat feestje daar. Maar jelle mee, mooi werk, Bukkers, de Hoenekop en special guest gewoon Bram. Shuffle kaarten en info op getikt.com. 90s XXL wordt mede mogelijk gemaakt door McDonald's Friesland. Lier bestaat 24 jaar, ze hebben 24 edities gewoon en joert de finale. Jawel, en ik hartstikke grutskop in deze aflevering van Noorderwiel Live. Hey, kom op, het Sintjes kind, kom maar. Luister je toch de stad van mijn jeugd. Ze sjoegen mij, ze vaak voortgaan. Dit hintjes, de tijden juist vol peiring. Wees net bang, want du wist dat ik met dom ben. Ik kom hier voor de stilte. Komende zaterdag, de finale van Liert in Noorderwiel Live. Ik ben er hard op van. Ik ben bereid. Nou, ik ben Klaas en ik kom in Staveren. Mijn naam is Hans en ik doe morgen on. Ik ben benijd. Mijn naam is Gerard en ik werk als systeembeheerder in een zwarinstelling. Dat weet je. Mijn naam is Jek Intema. Ik kom uit Jouden. Ik ben Wopke Bergmas. En ik ben Roelof Intema. En 56 jaar. Jek is mijn vrouw. Ik ben benijd. Dit soort dus wel boven de kachel heen kennen, denk ik. Dit overtreft mijn stoutste verwachtingen. Ik doe morgen ik ben benijd om verrassende plekjes van Friesland te ontdekken. En ik ben vrij gezellig, dus dat er in je shirt. Kerst het haast niet jongen. Zo perfect dat de schepping dan is. Met Jezus. Oh, de witte. En de witte over de blauwe. De witte over de blauwe. Oh, ik leer dit nooit. Nu weer aardige zaken hier in Friesland. Zo is het. En net ons. Hey. Hey. Het werk is die en ik viel me vrij. Ik zo naar die en de laag is naar hele kerij. Waar sto bist en hoe sto dost? Zij zijn nu als heel en je maakt een hele kerij. Lid ze nou maar praten, want ik vind die afzak is. Haast de 10 gaten.
dat is toch maar bij me best. Maar kist die ik viel vrij. Zo rijdt hij en de laken staan. Het is een heerlijke dag. Een heerlijke dag. Pak hem uit, ja jongen! Hey, De mooiste, nieuwsgierigste en meest opvallende momenten. Daar was ik mooi van de ene plak naar de andere binnen de seconde. De eerste 20 jaar van de Frieske televisie. Van jongetje 85 en 2005. Dames en heren, het giert on. Nou waarom te zien op waromrop.nl. Squalle TV, reportages en een verskaat aan oren Omroep Friesland programma's. Ik wens je een hartstikke mooie dag daar. Yo! Een site om op waarom te komen. Waromrop.nl. Doeg! Dat past er zelf niet in, maar daar kan ze wel met rieden. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet is Klaas op een paard. Welkom in het museum. Ja, dat had ik er niet achter zocht, achter de spreuk. Alle machten, wat locomotiefjes. En riekt het allemaal echt? Het kan allemaal rijden. Hoewel, nee, dat is niet waar. Er zitten een paar kartonmodellen tussen. Och, hedenteert, jongen, dit is een pracht. Dit is echt verstaven. Ja, en die voer naar Enkhuizen. En daar gingen de treinen, de goederentreinen op, want het was de kortste weg naar Amsterdam. Er was nog geen afsluitdijk toen die voer. En ons eigen station nog toen het in de volle glorie was. Kan je ook heel mooi op deze foto zien hoe dat daar lag. Met het fotovuurtorentje ervoor. Prachtig dat iemand de moeite genomen heeft om dat ook nog even te bouwen. De man die maar wel een kraas hebben. Dat de trein waar ik vroeger met naar school ging. Dat is het rode dieseltje wat hij jarenlang gereden heeft. Dat was altijd een pracht. Het schommelde en deed en van die harde banken. Geweldig. Hupsakee, daar gaat hij. Och, heden. Wat mooi. Ook prachtig mooi beschilderd. Net alsof ze al jaren druk binnen. 23 jaar is hier aan gebouwd. 23 jaar? Ja. Verschrikkelijk, verschrikkelijk. Wat een werk. Nou, het is een pracht. Het is een pracht. En knipperlichtjes. Dit staat al een heilige beeldje. Dit is een geweldig museum. Ik heb vroeger ook een treintje gehad. Ja, die ook een beetje nostalgie dan. Ik voel me echt niet thuis op een bankje. Ik ken het rijbewijs wel weer het raam met gooien. Nou. Maar iedereen die ken niet van mij wel heen. Ik geen straven in ieder geval. Alle particuliere schuldeisers van DSB-Bank krijgen hun geld volledig terug. Dat hebben de curatoren van de bank, die in 2009 failliet ging, bekendgemaakt. Voormalige klanten met een spaartegoed onder een ton hebben hun geld al terug. Maar nu krijgen ook klanten met spaargeld boven de €100.000 uitbetaald. In Gizeh, bij de Egyptische hoofdstad Caïro, zijn minstens 12 doden gevallen bij een aanslag op een nachtclub. Zeker 5 mensen raakten gewond. Dat gebeurde toen 3 gemaskerde mannen op motoren een molotovcocktail naar binnen gooiden. De politie heeft 4 mensen opgepakt voor de liquidatie van Lucas Boom. Onder hen zijn vermoedelijk 2 van de schutters. De anderen zouden de vluchtauto hebben geleverd. Crimineel Lucas Boom werd in juni in Zaandam vlakbij 2 basisscholen doodgeschoten. Hij werd ook wel de geweldsman van Willem Holleder genoemd. En bij de Sinterklaascentrales worden nauwelijks minder Zwarte Pieten geboekt, ondanks de discussie. Mensen die Zwarte Piet spelen willen niet als een alternatieve Piet aan het werk.
Ben jij ook blijven hangen in die heerlijke 90s? Kom dan 19 december naar de megatent bij de Oldenhoven voor 90s XXL. Met Ace of Base, Mental Tio, DJ Sash, Sunclub, Buzzfuzz, Gizmo. Koop nu je tickets op 90sxxl.nl. Ja, mensen, jongens, in december is het zover. Het Roeghouwerscruisefestival in de megatent in Kattenbraal. Op een fiets naar Kattenbraal, vol mij dat feestje daar. Op een fiets naar Kattenbraal, ze gaan naar dat feestje daar. Maar Jellebee, mooi werk, Bukkers, de Hoenekop en special guest gewoon Bram. Shufflekaarten en info op getikt.com. 90s XXL wordt mede mogelijk gemaakt door McDonald's Friesland. Lier besteedt 24 jaar, ze hebben 24 edities gewoon en joert de finale. Jawel, en ben ik hartstikke grutskop in deze aflevering van Noorderwind Live. Hey, kom maar, het Sintjes kind, kom maar. Uier je toch de stad van mijn jeugd. Ze sjoegen mij, ze vaak voortgaan. Niet eentjes, de tijden juist vol peiring. Wees net bang, want tu wist dat ik net dom ben. Ik kom hier voor de stilte. Komende zaterdag, de finale van Liert in Noorderwind Live. Ja, de teammachine, hij toch? De mooiste, nieuwsgierigste en meest opvallende momenten. Daar luister ik mooi van de ene plak naar de oren, binnen de seconde. De eerste 20 jaar van de Frieske televisie. Van jongetje 85 en 2005. Dames en heren, het giert on. Nou waarom te zien op waromrop.nl. Squalle TV, reportages en een verskaat aan oren Omroep Friesland programma's. Ik wens je een hartstikke mooie dag daar. Yo! Een site om op waarom te komen. Waromrop.nl. Doeg! Ook je stookkosten mee. Tonson.nl. BCC pakt goed uit, want bij BCC weten slimme Sinterklaasen dat ze nooit te veel betalen. En met de vele prachtige producten in onze Sinterklaasfolder is jouw verlanglijstje al snel te kort. Kom voor het beste advies en inspiratie naar onze winkel of kijk snel en bestel op bcc.nl. High service, low pricing, dat is zeker BCC. En dan het verhaal van Lot en Camille Benschop. Tijdens een wintersportvakantie zagen ze vanuit een skilift het huis van hun dromen. Meteen in de lift belden ze met hun private banker van ABN AMRO Mees Pierson en die regelde alles. Financieel, fiscaal. En nog voordat ze uitstapten was het huis van hun. Nou ja, dat is een beetje overdreven, maar wel goed voor het verhaal. Wat is jouw verhaal? Ga naar abnamromeespierson.nl/tweedehuis. Nu bij BCC de Samsung Upgrade Days. Ruil je oude elektronica in en ontvang tot wel €500 inruilpremie. Dat is zeker. BCC. Goedemorgen, ik kom die schuifladder afleveren. Mooi, dan kun je meteen die buizen meenemen. Als die erin passen tenminste. Oh, die passen zeker. Een bedrijfswagen die bijna alles kan vervoeren? Dat is de nieuwe Renault Trafiek met de langste laadruimte in zijn segment. U rijdt hem al vanaf €72 per week met 5 jaar gratis onderhoud en garantie. Kijk voor de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Ja, we gaan lekker terug met het feest van Dietwaar. Het Oorskietsgala, Drokdwanen natuurlijk, met koren, al je special guests. Dus je hebt ze al je nog zien en Hark in ieder geval. En achter de bar hoort ik een special sidekick. Ja, maar ik heb een heel mooi welkoms... ja, ligt het er een beetje Sinterklaas of net? Dit ken je nog net, hè? Nee, hè? Betiert, Willem. Oh, is nog, lees ik hem even voor. Ik ga de verkeerde erbij. Ach, kan ik schillen. Hoe is het met Sinterklaas? Nou goed, mooi met jullie, hè? Ja. Maar dat wist het al. Wat een drokte, hè?
Ja, we moeten nog een heel soort cadeautjes brengen en piepernutten en andere dingen. Ja. Is het? Ja? En bepaalde presentatoren die in Spanje. Ja. Ja. Oh. Ik kan nog geen naam nemen. Hoe is het waarde, hè? Nou, is dat wel inschatten. Is Sinterklaas ook een beetje fan van Dietwar? Ja, ik vind dat hartstikke mooi. Ik krijg een paar versjes jong en ben echt een Friese jongens. En het is zo mooi. Ze hebben van die hele mooie stemmen. Ze kennen heel mooi jongen. En die stem, ja, als er bij de jonge zussen, nou, die ene, en die horen, dat zijn 12 totaal verschillende stemmen. Die ene is heel grut en die horen is wat lietser. Maar die stemmen die lezen zo mooi dicht bij elkaar. Dat is heel bijzonder. Ik vond het heel mooi, ja. Dat is een mooie plom. Ga lekker zitten. Ik blijf staan, ik stem prima. Oh, Sinterklaas. Applaus even voor Sinterklaas. En dan hebben we hier ook nog een dame die het jitje is. Ja? Stel die zelf even voor. Ik ben Carla. Was de fotostel bij die Max mooie foto's? Ja, ik maak vanmiddag allemaal mooie foto's. Ja, nou, die mag mee publiceren en dan delen wij het wel. Even hiep hiep. Hiep hiep. Nou, wat een feest, hè? Ja, zeker. Zullen we nog een feestje vieren met Dietwar? Ja, zeker. Ja. Jongens, wat een fantastisch begin gekregen, hè, met dat orkest. Heerlijk. De kop is er voort even goed al, hè? Mooi. Wat een meesting. Publiek. Leuke meesting hier, leuke gasten. Ja, wij winnen vanmorgen zo druk maar om alles voor te bereiden. Dus ik realiseer me, dat we er al meer niet zitten. Dus ik maar net viert om ervan te genieten. Want het is echt magnifiek dat je deze kans krijgt om dit samen mooi uit te sluiten. Echt super. Nou, en ik vind het mooi dat je hem door de wind even broeken. En we hadden beelden nog. Zo is het. Fijn, mooi maar even zien. Even op repeat, hè? Nou, goed. Popcorn, Samar. Je klonk al fantastisch en dat zal no griff wezen. Je hebt 2 nummers met dit koor aan. Welke? Nou, dat eerste, dat is een combinatie van al je nummers. Oftewel een soort van medley. En daarna komt er nog een nummer van Bryan Adams en Mel C. En dan moet je maar even jaren wie aan welke stem pakt. Dus je goed opletten. Maar we zijn maar mons graag op ieder geval. Vrouwen graag, maar dat komt helemaal goed. Goed zo. Dietwar en Popcorn, Samar, live in Noorderwien. Just a little bit enough. Just a second, we're not broken this bad, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our heart. We're not broken this bad, and we can learn to love again.
myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Wake, wake, ding, ding, ah. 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 Wake me up. Ja, popcorn, Samar. Nu een outro met het volgende nummer. Dit is Baby When You're Gone. When you're gone, wandering around the house all night, wondering what the hell to do. Yeah, I'm trying to concentrate, but all I can think of is you. Well, the phone don't ring 'cause my friends ain't home. Tired of being all alone. Got the TV on 'cause the radio's playing the songs that remind me of you. Baby, when you're gone, I realize I'm in love. Days go on, and the night you seem so long. Even food and things that go, bring it to me when it's you. Faces feel so wrong, baby, when you're gone. I've been driving up and down this street, trying to find somewhere to go. Yeah, I'm looking for a familiar face, but there's no one to know. Oh, this is torture, this is pain. Feels like I'm gonna go insane. I hope you're coming back real soon, 'cause I don't know what to do. Baby, when you're gone, I realize I'm in love. Days go on, and the night it seems so long. Even food and things that go, bring it to me while it's you. Things just feel so wrong, oh baby, when you're gone. Baby, when you're gone, I realize I'm in love. Days go on, and the night just seems so long. Even food can taste that good. Drink it to me while it's you. Things just feel so wrong. Oh, baby, when you're gone. Baby, when you're gone. Oh, baby, when you're gone. When you're gone. Die twee, een popcorn, Samar. Je bent nog net voor u zo. Straks Jorwin Berg in de grote televisiestudio. Dank u wel. Applaus voor hem zo. Die twee, je blijft staan, want ze gaan net nog een aantal duetten doen. Dat zijn waar, ze is mijn meidje. Maar ik neem even Gert mee. Gert, kom even mee. Ik ga even naar uw mooie gouden bank. Maar er zitten twee dames. Ja, wij zonder heren wezen, zonder de vrouw die op de achtergrond, laten we eerlijk wezen. Dan had ik toe Richt en Renea. Hoe is het? Ja, best. Wat een feestje, hè? Ja, hartstikke leuk. Ja. En waar zit je naast die? Hoe hiest u? Erik. En van waar bist u in?
Ja. Hoe haast u dat meemaken, de oranje? Die twee, het succes, altijd voort, denk ik, of net? In het begin wel, inderdaad. Toen weer ik daar net heen. En ging richtte ik vaak mooi, inderdaad. Ja, klopt. De laatste jaar wat minder, maar ja. Is dat wat te combineren? Dat juist vaak, hè? Artiesten prot op nou ja, ongadelijke tien voort. Ja, dat klopt inderdaad. Maar op een gegeven moment dan ben je daar wel aan. Het wordt een onderdeel van je leven, hè? Ja, dan ben je groeide gewoon in. Je groeit erin. Ja. Hield het voor Dijk een beetje? Ja, nou ja, ik heb hem zijn kind geleerd. Dus ze zijn al 12 jaar bezig en wij kennen elkaar nog maar 8 jaar. Dus ik weet net als wend als het zo weer. Wie is fan of zo? Koos ze als muzikaal jongen? Nou. Oh jee. Ik ben geen fan en ik koos ze helemaal niet. Maar Krijn die had Jacob en mij eigenlijk al vastgesteld. Dus daar zit ik nog een extraatje. Ja. Oh, wat leuk, joh. En nevens mij? Ja, de tweede. Wanneer? Eind januari. Ja. Goed, de heren stap je ermee. Weet van je een klap? Of ze het aankomen? Tegen nou jongens, misschien maar was wat oors. Nou, je zult ergens wel aankomen, maar ergens wil je het natuurlijk ook net. Want het is altijd wel heel prachtig. En die beide stemmen te jaren. En ja, dat is nou ik wel eens dat je dat aan sjuggen. Dan denk je, ja, het is eigenlijk ook wel heel jammer. Maar ja, je viel het toch wel een beetje van, nou, misschien is het tijd van wat oors. Ja, zo zit in het leven. En ze gaan natuurlijk prachtige hits horen. Het succes weer daar natuurlijk. En dat in een relatief lietse provincie, hè? Absoluut, ja. Ja, maar mooie nummers kreun en uitbracht. Ja, prachtig. Ja, mooie muzikale erfenis. Absoluut, ja. Was toen ook muzikant worden letter? Ja. Mooi. En wat was dan? In een metal band? Of was dat gewoon, krijg ze heid in een duo? Politieman. Zei jij dat? Een jongende politieman. Net in jou, ja, want dan komt mij steeds in. Kijk aan een bekeuring van die. Ja. Ja, dankjewel. Dames, hoe vind je dit feestje? Ja, hartstikke leuk. Ja, mooie maat zien om dit hier mooi aan te sluiten. Dan straks natuurlijk het slotconcert. Ja, in Belsum nog, hè? In Belsum, maar dit is prachtig. Ja. Super, dankjewel. Nou, blijf lekker zitten hier op de bank. Gin ik naar intussen een van de special guests, dan neem ik hem maar even. Ik kom hem elke tijdje in, maar met die twee, Gurbe Douwster. Kom ik elke tijdje, maar kom ik elke tijdje. Hoi. Hoi. Nou Willem. Ja, hoi, leuk dus de beste jongen. Hij is vaak met een man spelen? Nou, vaak. We hebben wel geregeld toch een Malco Verdien. Ja, los ik van het jongensgalenwedstrijd de laatste periode bij was even zelfs. Maar we hebben ook wel eens vaker getroffen en dan heb ik wel eens op mijn Verdien, ja. Ik geloof dat in Burgum voor het eerst weer of zo zit me iets bij. Net, ja. Dus we treffen elkaar wel. Ja, dat wraadje is een liedje. Dus, Als programmamaker, ik bedoel, ik vond mijn Noorderwin altijd wel noffelijk, lekkere vlotte popmuziek. Ja. Lekker om te draaien op de radio. Is dat ook een idee een beetje van die twee? Ja, nou wat ik het mooie erom vond, doet zij begon. Zij maken freestalige muziek in een genre wat er nog net wie. Nee. Het beetje, het waard van Nick en Simon, nou ja, dat, ik vind toch vol eigener ook eerlijk ben wat het Fries gewoon belangrijk. Maar het wie muziek die in die stijl nog net makken waard in Friesland, dat vind ik prachtig. En er zitten geheide hits tussen. Fleurige uptempo dingen, maar ik mooie ballads. Vogels is natuurlijk een prachtig mooi lied. Maar ik heb een van mijn persoonlijke favorieten, maar die doggen we ook op 9 december. Ook, hè? Ja. Maar vast net sinds welke? Nou, ik weet het net. Mij dat jongens? Ja, ik vind Verline Joorters Letter vind ik een van mijn persoonlijk een van mijn favorieten van die twee. Ja. Welke game nodig moest heren? Nou, wij zijn van op 10 december dan doet Gurbe een nummer van us en Majus. We dan nou een nummer Maj Gurbe. En want dat hebben we in Aronier het meeste diensten. Maar als we Gurbe tjinken, dit is Let Je Hem Gaan. Ik hou me stil. Die twee en Gurbe Douwstra. Wij Friese spotten, hij is amper Pieterboom. Wie ben bekend als volk van tuigen. Us ja is ja, us nee is nee. En als ze vragen, hoe is mij ben? Dan koert wel minder en dat is altijd goed als gewoon. Een Fries al limmen, rek het neeren van hoe stuur. Ik al brandt er in hem nachts aan, heel vuur. Maar we wie meer als muis strijden, we ben net meer stil te krijgen. Leidt een massa hysterie voor het op een loer. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Nou, net zitten schieven vriezen, je maat stil. Je maat proppen razen, behalve krijgt als weer met al te, let je hem gaan. Vriezen, let je hem gaan.
Hij 2 keer nachtvroeg stond de Hollander ervoor. Hier op de onthutste tocht der tochten die gaat door. Maar wie vriezen witte better, is is zomaar ek wel wetter. En dus houden we de kiezen op wel go. Maar hier wie Henk Kroes dat sissen. En Gero! Verliezen al die nochtere vriezen hebben staan. Mij op de kop, een Unox petje en bij elk bevel een sletje. Staan de kampioenen van het onverstaan. Daar komt ie. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Blijf net zitten, stieven, vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en Walter krijgt als beem net al te. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. En bloot het winters alle nachten boven nul. Dan gauw nijtje al op Jereveen met het hele spul. Nee, Tony Itz en rapper Rintje, wat de kontje had dat ventje. Je Jeroen Goud, nee, dit is echt geen flauwekul. En al is je spaak en 74 hier. De holle rit, wit blauw, hier varen we het zelfs het hier. Maar keer te weef, dan over de banken, keer nu spaken, haast vol janken. Maar die weeft mij al doch het zeer, ja, ster het wiel. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Blijf net zitten, stieven, vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en Walter krijgt als beem net al te. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Tandje erbij. En in dat stadion dat naar Abe is verneemd. Je elke voetbalgek dat uitzien dat te gaan. Maak je amper mensen jongens gewoon wel last van de longen. Bij dit nou werkelijk wel de fans van Jereveen. Eerst als het goed gaat, viel te Fries in dan verbonden. Klinkt in de kuip, is Frieske volks dit zelfs in de roem. En dan snap je spelen wat wij roepen. Wij zongen terug, dan maar weer van foppen. We hadden vol, al worden we nooit eens kampioen. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Blijf net zitten, stieven, vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en Walter krijgt als beem net al te. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Nog één keer jongens. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Blijf net zitten, stieven, vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en Walter krijgt als beem net al te. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Let op. Liet je hem gaan, vriezen, vriezen, liet je hem gaan. Mensen in Gurbe Douwstra. Dit waar jongens, tegen dank. Succes. Dit was Gurbe Douwstra. Straks nog meer special optredens hier van orengasten die nog komen. We maken nog een mooie finale aan. Gurbe Douwstra, toch een begrip, hè? Zo is dat wel. Hoe wie dat voor de eerste keer om zo'n man even te spelen? Nou, wij hier op een gegeven moment in de tijd van onze eerste singles, toen kwamen we op een gegeven moment al op podia, werd we oors dan nooit Westwind en dan kwam je dat soort grote man natuurlijk echt zien. Ja. En wij spelen zijn nummers natuurlijk ook in onze covertijd te onvragen. En ik wil dankbaar, dus wij dachten van nou, we zullen Gurbe wel even weten dat we er binnen. Ja. Dus wij haken voor het even aan. Dus en dat is weer heel leuk. Ja. Ja, maar dat haast natuurlijk wel. Dat komt in de muziekwereld. Daar ben mensen al heel lang bezig, populair. En dat kost natuurlijk als groep. Kijk maar binnen. Hè? Ja, en dat hebben we wel in Hilversum West en dergelijke. En dat is juist, Nick zien we erop staan, Marco Borsato, René Vroger. En ja, we maken gewoon blijven. Wij zijn Friesen, we blijven lekker maar de barvoet op de groen staan. En ja, als er een gesprek ontstaat, dan ontstaat er een gesprek. En dat is goed. Maar het is net zo dat we achterom rennen en weet ik veel wat al hier. Het leuke wie ik wel, dat we dan ergens kwamen bij Hilversum. En dan waren we trots een famke naar de kleedkamer bracht. Zijn we kleedkamer bij Huis van Mond. Hebben we het u al verklaard, jong. Dat hebben wij net nog. Nou, nog een keer. Ja. Snij ze kleren hoor. Ja, daarom. Want je kwam natuurlijk wel uit de muziek. Wij, maar op een gegeven moment hebben dan besloten om als die 12 te gaan. Ja, had van tevoren natuurlijk het idee van hoe grut het wordt. Maar hier in Bos vond al het idee van we willen wat lekkere vlotte pophits, meid.
Nee, dat is echt spontaan ontstaan al hier. Hey, we hebben vanuit de grote band die koen optreden net van. Jacob en ik koen krijgt wel. Nou, dat hebben we 40 nummers gestudeerd. En zij is die 2 ontstaan. En ik geef met eigenlijk maar een single precies hetzelfde. Wij wouden een singeltje opnemen. Net met het idee van dat maat wat worden of weet ik veel wat al hier. We wouden dat vast lezen. En een goede studio. Nou, ergens in Tilburg bedaden we uiteindelijk. En daar komt, en op die manier is dat uiteindelijk ontstaan. Leuk hè? En dan jaren later steen je hier je oorskier te doen. Goed jongens, straks gaan we verder. Ik zorg even naar de trink, want als het goed is, jawel, hebben we nog wat nice mee te zeggen. Het personeel van Holland Casino, maar een vestiging in Ljouwert, zal staken voor meer lien. De directie van het bedrijf is net ingegaan op een ultimatum van het vakboen FNV voor 3% meer lien. En dus komen er acties. Wanneer de staking begint, dat is nog net duidelijk. Nevens het vakboen in het elk moment wezen. De FNV vindt dat het personeel van Holland Casino te min profiteert van de betere resultaten van het bedrijf. De directie is het er net mee eens. De werknemers krijgen dit hier wel een leersverheging en ook nog een winstuitkering. De FNV is het enigste vakboen dat de tussentijdse CAO-afspraken afwiest had. De hegere beliening voor de nieuwe leden van de Rie van Tafersjoch van zorginstelling Patina is te jochten. Dat zei de nieuwe voorzitter van de Rie van Tafersjoch, Henk Wilbers. Van de morgen was duidelijk dat de beliening voor de bestuurders verdubbelen wordt. Nevens Wilbers is dat nevens de no-yieldende norm van het ministerie van Volkszoeners. Op dat, zei Wilbers, krijgen de nieuwe Tafersjochhouders meer verantwoordelijkheden en meer taken. Dat zal in de komende periode na zijn fusie ik zeker van de waarde blijven. Dat een Rie van Tafersjoch een volle intensievere rol heeft dan wat heel soort mensen denken. Dat komt een keer eens wat bij elkaar per hier. Dat bladert te stikken wat terug en dan is het wel klaar. Meer alles vast zit er stil daar in elk geval in wijze dat waar het zijn werk net waren zoeken, waar het net bijdragen zoeken, die had ik geen plak meer in zijn Rie. Die moet dan gewoon vervangen worden. Werknemers van sociale werkvoorziening Empathec doggen de komende 4 jaar de bediening van 15 bregen in de gemeente Zuidwest-Friesland. Die stap keert aan het west in de provinciale trendteam, want de provincie wil al zien bregen op afstand bedien. De gemeente Zuidwest-Friesland die wil nou krijgt dit persoonlijke contact tussen de watersporttoeristen en de bregenwippers in stand houden en had er nou ook afspraken over maken. Bregenwipper Piet van Bols, het vindt het logisch dat de gemeente daarvoor kiezen had. Nou ja, wij zijn eigenlijk de visitekaartje van de gemeente. Dat is heel simpel. Dus wij proberen altijd vriendelijk en vrolijk te zijn en in dienst van de mensen die het komen. Zodat ze weer waarom komen. En ik vind Bal, dat vind ik extra mooi omdat ze meerdere bregen heeft. Zet ik fiets van de ene bregen naar de andere bregen en dat vind ik gewoon geweldig. En zo contact met mensen en dat vind ik de charme van die werk. Vanwege het stormige waar dat voor morgen verwachten wordt, helpt het rederij Doekse morgen de sneltjes uit de veert. Het gaat dan om die van 4 voor jou seizen van Haas naar Vlieland en die van 20 uur seizen van Skielge uur Vlieland naar Haas. Er gaat een extra veer om 4 uur van Vlieland naar Haas en om 7 uur van Haas naar Vlieland. De veertjenst op Skielge die is correct als oorsmorgen. Dan waar voor Joert, het is droog, er is zinnen, er zit een stevige zuidwestenwind en het is een graad als Alve. Dit was en het Oorskiersgala. Joert hier in de studio. En dan komt ook nog een gruts optreden met de heren zelfs in Belsum. Daar praten we straks dan wel even over. Prodde publiek, Joert. Prodde belangstelling. Dat is een beetje mooie miggies, hè? Echt hoor. Ja? Ja, zeker. Die favoriete die noemer? Vogels. Vogels? Ja, zeker. Grutte hit een beetje, hè? Ja, echt hoor. Ja. Wilt het voor ik? Ja. Vogels, dat zit gewoon in de marmerbeidel. Nou, eigenlijk alles. Ja. Hoe is dat dat ze nou stopje? Heel erg. Ja, hè? Ja. Ja, is net leuk, hè? Nee. Nee. Goed. Ja, jongens, je hebt toch het publiek. Ik word hoor. Er zitten een paar muzikanten achter hem. Stel ze even voor. Ik zal even, achter me. Achter de percussie, dat is Titus van der Rode. En op akoestische gitaar Ido Cuperus. Daarachter op de toetsen Roel van der Veen. En voorlopig is dat het even. Straks komt Ietsen Peterson nog erbij op elektrische gitaar. Oké, super. We doen even nou een versje wat we dienen in de theatertour die we krijgen achter de regen. En straks dat Ietsen erbij komt, dan doen we even iets van de volledige band die wij broeken op 19 december. Dan is het Grutte feest voor hem natuurlijk. Welk nummer je hem doen? Dit is een klassieker. Misschien wel niet eens aankomen, maar wij doen stiekem toch. Metallica, Nothing Else Matters.
trust in who we are, and nothing else matters. Never open myself this way. Love is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. I never care for what they do, never care for what they know, but I know so close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trust in who we are, and nothing else matters. I never care for what they know, never care for what they know, but I know never open myself this way. Love is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Yeah. Trust and seek when I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Never care for what they say, never care for games they play, never care for what they do, never care for what they know. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trust in who we are. No, nothing else matters.
Ja, het is geen Slayer, maar Metallica mij direct wel wijzen. Ja, mooi, prachtig, mooie uitviering van de heren. Die twee. Er komt weer een special guest bij. Je nog even naar een echte fan, denk ik, hè? Ja, echt. Van de eerste uren? Ja, zeker. En ook dit ik weer erg geweldig. Ik ben jij vogels favoriet? Nou, er zijn meer favorieten. Vertel. Ik besteen een geweldig nummer. Nee, die heb ik dan in de auto, want ze zongen net zo vaak meer. Maar nou helemaal niet meer natuurlijk, hè. We hebben de beelden, de opnames nog. Oh, wat dramatisch. Vind je hetzelfde? Ik favorieten vaak bij optredens trouwens, of niet? Ja, zeker. Ze vallen mogelijk. Ze vallen mogelijk zelfs. Ja, dat zullen we wel heel erg missen. Wij hele leuke plekjes in Friesland, jongen. Wie er nooit kwam, denk ik. Nee, dan komt het overal natuurlijk. Hè? Ja, zeker. Ja, het is vertrouwd. Ze gingen gelukkig erom, maar ja, helaas net met je bij. Nee, jammer. Heel erg jammer. De jongetje er direct bij, denk ik, of niet? Ja. Ja, natuurlijk. Goed, ik ga naar Griet Wiersma. Griet, hoi. Hoi Willem. Die twee. Ja. Wat zei jij dat? Ik bedoel, wanneer is het voor hun voor de eerst? Hiek dat op schreeuw, man? Nee. Weet ik net, Willem. Nee, maar dat is... Maar in één keer wien ze er, hè? Ja. En ik was hier op daar in de kamer kon ik wel zien. En zong wel versjes die ik dan ik wil zong. Ja. Ik was een beetje een andere versie, maar dat had ik ze net kwijt nou. Die twee, maar kijk eens daar, hè? Hoort ik van lekker, leuk. Ja, lekkere vlotte muziek. Hè? Ja, gezellig. Ja. Welk noem ik eens met hun waar? Vrijheid, want dat hebben we met de jongensgala, hij zei dat in een greenbank bij ons dien. En nou zullen we het eventjes, misschien trainen even helemaal. Ja. Vrijheid. Nou, zoek naar Jan Vermaning, want die moet aan de boom starten. Jan, ken het of niet? Momentje nog. Even een moment, we hebben een technisch maleurtje. Zie je, er komt een monumentje. Ja, ik dacht al, ik heb een storingje. Die is een kastje. Als het spul weer voort kapot. Ja, ik zei, ik ben weer in de tent. Oh, er komt een hoormicrofoon. Jan, een hoormicrofoon? Ja, dit is goed keper. Jan! Wat verdikke. Nou, we zullen even zien. Nou ja, daar praten we gewoon vol. Griet Wiersma, maar ik heb wel zo'n begrip, hè? Ja, heerlijk, hè? Ja, ja, ik nog een beetje gallen maar op. Nou, zullen we even naar Josje? Dat is ook wel mooi natuurlijk. En dat we vrijheid net keer bekennen. Dat is ook wel even mooi dat je dat in deze tijd... Dat is actueler dan ons. Was even een ariaatje? Even even voor de test. Ariaatje in de Rigoletto. Zijn we je ver? Kan wel heven, toch? Het kan heven, hoor. Ja, hoor. Griet Wiersma, die twee, live in Oordewin! Als je mij zetten uit weg, roze vluchterijen hier en daar. Men kropt haar zo nog een keer aan op het treinstation. Slagen blier, maar denkt kom gauw waarom. Zag hier heel wat jongens in de street. Ze willen weer een slachtoffer van het tijd. Dat zinloze geweld is echt een zwieren zaak. Zonder reden in de hoofd van het men te vaak. Vrijheid, kinderen, het keepje. Vrede had echt geen prijs. Doch zo de uitkomst wezen, uw vraag in al, genoeg verlies. Vrijheid mag men verzeeën, vrede dat vol elk lang. Als zelfs nou een beetje taai dan wie uw vraag neer, weer oorlog om. Jullie wensjes, wat je des sablie. Maar hoe lang is er voor haar nog vertier? Kun ze toch zijn toekomst in een vrije vraat? Meestal jouw trouw, jongen en oud. Vrijheid, kimmen het keepje. Vrede had echt geen prijs. Doch zo de uitkomst wezen, uw vraag in al, genoeg verlies. Vrijheid mag men verzeeën,
het keert je. Vrede had echt geen prijs. Doch zoet een uitkomst wezen, uw vraag geen al, genoeg verlies. Vrijheid moet men vertjeien. Vrede, dat vol elk land. Als het nou een beetje tijd, dan hier is vraag meer bij oorlog om. Dan hier is vraag meer bij oorlog om. Nou, ik wil die jongens even bedanken. Bedanken, jongens. Zat Anneke Douwman er iets uit Joost, maar Zullen we even een maar even kroepke. mee? Een kroepke of net, Anneke? Ja, Lids Kroepke. Ja, Dank u wel, Anneke jongens. Douwman Ik komt straks vind ook het nog. leuk zijn met die twee op te treden. Te gek, Hartstikke dank je wel. mooi. Ja, doe ik bedankt. Kom even mee. Jim kan je nog spelen? Kom Ik goed. moet Ja, zet een muzikant nog vast klaar. Ik doe maar even mee, kom maar Griet. Ik ben met mijn beginnen. Even een kwart intermezzo. Lees even Del, kom even mee. Maar de hele tijd, ik denk wel een jij flink kreeg een mailtje van deze meneer. Stel jezelf even voor. Maurits Seinster. Dus Ja. En hij zei, als du Griet weer in de studio hast, dan had ik een cadeautje voor haar. Ja, Van mij? 2 cadeautjes zelfs. 2 cadeautjes? Ja. Ik zei, dat doe voor mij even. Sure, hier hij de eerste. Vanwege het fris kinder. Ah. Het vanmorgen nog op het dik bij. Sure, Ach, ja, die is er ik ben al geleid. Nou. Voor de mensen die de radio hadden, dit is een heel lied fris kinder keer. Dat is van een paar centimeter groot. Nee, ja, die is er nog aan. Dat heb ik met Sandy in, want dan kun je mij in mijn tasje oerlewij optreden. Oh, fantastisch. Ben je fan van Griet Wiersma? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Domme vraag. Ja. Maar wat hij je meer, maar je hebt nog een doos mee. Ja. Nou, het is Sinterklaas nou. Oh, het is Sinterklaas. Ja. Ja. Nou, hij pakt de dozen. Hij helpt de cellotape aan. Nou. 2 camera's erbij. Hij liet hem eruit uit je wollen. Want, Griet, speciaal voor jou. Nee toch. Mooie verrassing, hè? Massa's even. Oh, fantastisch. Applaus! Hij had een lidstafereeltje maken, 10 centimeter bij 20 centimeter. Daar zit een Fries kinder op. Van hout, is het van hout maken? En ze, dit werd nou wat hinder nu. Hij maakt het niks uit, jongen. Maar ja, dat... En hij heet Griet. En dat zei. Ja, sure, het zit er toch? Zeigeriet. Sure, ja, zij heet Ja, want Griet. ik ben ook een zijde met van even de laatste bericht. Maar het valt heb ik nog net een naam, jongen. Die kan dan net inschrijven. Dat moet je zelf Dat doe doen. ik zelf even. Nou, ik vind dit fantastisch. Applaus! Mooi, die praten nog maar even terug. Ik denk, dit is het moment. Ja. Jim, gaan we de band achter je? Ze zitten er wel klaar voor. Ja. Ik ben wel even uitpraten, jongens. Zullen we weer even wat spelen? Ja, dat is goed, jong. Ja. Welk nummer gaan we doen? Dan een heel rustig nummer van Libbesjacht. Oké. Dames en heren, stilte in de zaal graag. Libbesjacht met die twee. Het is just te hard in mijn leven. In mijn hart ben ik verslagen. Alle plannen die wij hinnen, binnen in een zucht vervlagen. De rij valt in mijn leven. In mijn tezen ben bij daar. Ik wil zo graag nog een keer roepen. Waarom is die leven nog voorbij? Nog voorbij. De jacht gaat uit, het schiet net meer. Dit afschiet op zat zeer, rest nou maar uit. Want deze strijd komt nou eraan. Een laatste tuut verrukt hij loslid. Van het laatst maak ik die hoor. Wist al ik wist, wat was al wist. De stof waar altijd leven zit. In mijn hart.
licht schijnt in mijn leven. Ik al valt dit als gezwier. Als een ster die het van mij uitgeeft. En mij mijn pad wies terug de tijd. Ben ik dankbaar voor alle dagen. Voor in fleur en levenslicht. Voor de liefde die is mij jong haast. Voor al het moois wat ik maar heb. Beleef je mocht. Die jacht gaat uit, het schiet net meer. Dit alles schiet op zijn zeer. Rest al maar uit, om deze strijd komt nou een een laatste uit, voordat hij losliet. Voor het laatst mag ik die hoor. Verst hoe ik wist, wat dat stil wist, bestond waar altijd leven zit. In mijn hart. Verst hoe ik wist, wat dat stil wist, bestond waar altijd leven zit. In mijn hart. Ja, fantastisch. Kun je je nog herinneren trouwens dat je voor de eerste keer echt met muzikanten op paard wie? Ja, zeker. De eerste keer dat we, volgens mij, dat we maar muzikanten die tussen clip in spelen. Dus we winnen er wel met die spelen net. Oh, ja. Dat zijn wel echte muzikanten. En die hebben later nog een keer bij de CD-presentatie. Mochten ze weer komen, hebben ze wel echt spelen. Maar dat wil je wel even omzetten natuurlijk. Je wint altijd met je beiden. Simpel technisch setje mee en eerst is mij een band. Heel erg leuk. Ja, dat kan je me voorstellen. Maar wie het bot wen? Ja, nou ja, ik bedoel, je zit al de hele tijd een alcoholskap. Hij is ook even door met meer mensen kom je. Nee, ja, het wil wennen, maar als je van die twee schieten wij al was twee in band. En heel op die manier, ja, dat is gewoon lekker. Ja. En een goede muzikant, nou wat wil je daar nog meer? Ja, dat is leuk hè? Ja, dat is zeker leuk. Ja, kijk jongen, heerlijk. Het is een heer om uit te spelen. Kan ik me voorstellen. Jongens, welk nummer heb je hem nodig aan? Volgens mij is dat uw allereerste single ooit, Willem, maar stel weten, hè? Als toen maar bij baby is. Helemaal goed. Ja. In de drummer er klaar voor? Dan is ik Dietwa, live in Noorderwin. Ben op het vleerveld en wacht je op tijd. Die gitvisten te traag voorbij. Ik kan haast net beschrijven wat ik viel. Ik maak dat iets te maken had, komt toch mijn kiel. Draai een cd'tje en zong wat maar. Want dat de teksten, ja, denk ik al die. Ik ga dit plaatsje nog aan 10 keer jet. Maar als ik hoor dat ik wil ik te simmer in mijn her. En het zitje schiet in Noorderwien, daar komt ie. Zinnen schieten als toen bij mij bist. Ik wil mij om mij heen, niet zonder tijd beginnen. Zinnen schieten als toen bij mij bist. Ik ken de hier praten, zalig als toen maar bij mij bist. Een leuke studio en ik steek maar om. En aan wie is Jerk de? Wie het dat post en dat giet een keer. Maar in de marine het scherm had ik haast net meer. Het wordt wat letter, een drevenvlucht. Niet door de wafel, ik ga geduld. Treien maar de haven op haar wacht. Als
zit nog lang het woord, het trakt me zelfs net in de maat. En hier, 2, 3, hetzelfde. Zeer misschien alles door bij mij wist. Ik wil hij om mij heen, niet zonder tijdelijk in de zee. Misschien alles door bij mij wist. Ik ken niet de praten, zolang als het maar bij mij wist. Maar ook komt door de hoeken om en lagen spelen mij. Dus starst ik blauw van heel mijn leven lang bij. Logisch dat ik bij de Friesland Verzekeren ben. Ik krijg altijd vatdadelijks antwoord op mijn vragen. En do? Bij de Friesland vinden we het logisch dat we die vragen altijd direct en persoonlijk beantwoorden. Zoek voor de 10 logische redenen op defriesland.nl/logisch. Do en de Friesland. Hij laat ons toch niet in de kou staan, hè? Nee, natuurlijk niet. Ga veilig de winter in met de Renault Wintercheck. Nu slechts €14,95 of zelfs gratis voor MyRenault Plus leden. Kom voor 1 januari langs en krijg een unieke thermosfles cadeau. Profiteer ook van 25% korting op winterbanden. Kijk op RenaultWintercheck.nl. Laat die wasjes maar draaien en draaien. Nu bij Kruidvat alle Fleuriel wasmiddel 2 stuks voor maar €10. Dat zijn maar liefst 80 wasbeurten. Daar word je bijna duizelig van. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. App die top 5 dit hier. Omroep Friesland, de Frieske top 100. Via de Omroep Friesland app in de store of Google Play. We hebben ze bij graag op een berichtje. De 100 leukste, mooiste en beste Friestalige liedjes in je makken. Eerstdij is de Frieske top 100 er weer. Maar dit hier is nog net Aron. En we hebben jouw top 5 nog net bijskreun. Friesketop100.nl graag. Of dus via de Omroep app. En elke 50ste stemmer krijgt een cadeau. De 5e uit de serie Frieske Top CD's. Bij alle Frieske tophits. Dien top 4 vermits. En ik die van Jo, maar we hebben. Stap nou in de Frieske top. Ben jij ook blijven hangen in die heerlijke 90s? Kom dan 19 december naar de megatent bij de Oldenhoven voor 90s XXL. Met Ace of Base, Mental Tio, DJ Sash, Sunclub, Buzzfuzz, Gizmo. Koop nu je tickets op 90sxxl.nl. Ja, mensen, jongens, in december is het zover. Het Roeghouwerskriesfestival in de megatent in Katterenbraak. Op een feest naar Katterenbraak, vol mij dat feestje daar. Op een feest naar Katterenbraak, we gaan naar dat feestje daar. Maar jelle mee, mooi werk, Bukkers, de Hoenekop en special guest gewoon Bram. Shuffle kaarten en info op getikt.com. 90s XXL wordt mede mogelijk gemaakt door McDonald's Friesland. Lier bestaat 24 jaar, ze hebben 24 edities gewoon en joert de finale. Jawel, en ik hartstikke grutskop in deze aflevering van Noorderwind Live. Hey, kom op, het Sintjes kind, kom maar. Kuier je toch de stad van mijn jeugd. Ze sjoegen mij, ze vaak voortgaan. Dit hintjes, de tieren juist voorbij. Wees net bang, want du wist dat ik met dom ben. Ik kom hier voor de stilte. Komende zaterdag, de finale van Liert in Noorderwind Live. Dat past er zelf niet in, maar daar kan ze wel met rieden. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joert is Klaas op een paard. Welkom in het museum. Ja, dat had ik er niet achter zocht, achter de spreuk. Allemachtig, wat een locomotief is. En riekt het allemaal echt? Het kan allemaal rijden, hoewel nee, dat is niet waar. Er zitten een paar kartonmodellen tussen. Och, hedenteert, jongen, dit is een pracht. Dit is echt verstaven. Ja, en die voer naar Enkhuizen. En daar gingen de treinen, de goederentreinen op, want het was de kortste weg naar Amsterdam. Er was nog geen afsluitdijk toen die voer.
En ons eigen station nog toen het in de volle glorie was. Kan je ook heel mooi op deze foto zien hoe dat daar lag. Met het fotovuurtorentje ervoor. Prachtig dat iemand dat de moeite genomen heeft om dat ook nog even te bouwen. De man die mag wel een kraas hebben. Dat is de trein waar ik vroeger met naar school te ging. Dat is het rode dieseltje wat hij jarenlang gereden heeft. Dat was altijd een pracht. Het schommelde en deed en van die harde banken. Geweldig. Oh, hupsakee, daar gaat hij. Och, heden. Wat mooi. Ook prachtig mooi beschilderd. Net alsof ze al jaren druk binnen. 23 jaar is hier aan gebouwd. 23 jaar? Ja. Verschrikkelijk, verschrikkelijk. Wat een werk. Nou, dat is een pracht. Dat is een pracht. En knipperlichtjes. Dit staat nog een heilige beeldje. Dit is een geweldig museum. Ik heb vroeger ook een treintje gehad. Ja, die ook een beetje nostalgie dan. Ik voel me echt niet thuis op een bankje. Ik ken het rijbewijs wel weer het raam met gooien, nou. Maar iedereen die ken niet van mij wel heen. Er is geen straf in ieder geval. Alle particuliere schuldeisers van DSB-Bank krijgen hun geld volledig terug. Dat hebben de curatoren van de bank, die in 2009 failliet ging, bekendgemaakt. Voormalige klanten met een spaartegoed onder een ton hebben hun geld al terug. Maar nu krijgen ook klanten met spaargeld boven de €100.000 uitbetaald. In Gizeh, bij de Egyptische hoofdstad Caïro, zijn minstens 12 doden gevallen bij een aanslag op een nachtclub. Zeker 5 mensen raakten gewond. Dat gebeurde toen 3 gemaskerde mannen op motoren een molotovcocktail naar binnen gooiden. De politie heeft 4 mensen opgepakt voor de liquidatie van Lucas Boom. Onder hen zijn vermoedelijk 2 van de schutters. De anderen zouden de vluchtauto hebben geleverd. Crimineel Lucas Boom werd in juni in Zaandam vlakbij 2 basisscholen doodgeschoten. Hij werd ook wel de geweldsman van Willem Holleder genoemd. En bij de Sinterklaascentrales worden nauwelijks minder Zwarte Pieten geboekt, ondanks de discussie. Mensen die Zwarte Piet spelen willen niet als een alternatieve Piet aan het werk. Ben jij ook blijven hangen in die heerlijke 90s? Kom dan 19 december naar de megatent bij de Oldenhoven voor 90s XXL. Met Ace of Base, Mental Tio, DJ Sash, Sunclub, Buzzfuzz, Gizmo. Koop nu je tickets op 90sxxl.nl. Ja, mensen, jongetje, in december is het zo hier. Het Roeghouwerscruisefestival in de megatent bij Katterenbraak. Op een fiets naar Katterenbraak, vol mij dat feestje daar. Op een fiets naar Katterenbraak, ze gaan naar dat feestje daar. Maar jelle mee, mooi werk, Bukkers, de Hoenekop en special guest gewoon Bram. Chauffeur kaarten en info op getikt.com. 90s XXL wordt mede mogelijk gemaakt door McDonald's Friesland. Lier bestaat 24 jaar, ze hebben 24 edities gewoon en joert de finale. Jawel, en ik hartstikke grutskop in deze aflevering van Noorderwind Live. Hey, kom op, het Sintjes kind, kom maar. Kuier je terug de stad van mijn jeugd. Ze sjoegen mij, ze vaak voortgaan. Dit hintjes, de tieren juist voor peiring. Wees net bang, want du wist dat ik met dom ben. Ik kom hier voor de stilte. Komende zaterdag, de finale van Liert in Noorderwind Live. Is, tijdelijk zijn alle pakketten de eerste 6 maanden maar $34,95 per maand. Met supersnel internet, haarscherp tv kijken en voordelig bellen. Stap dus nu over op het alles-in-één pakket met gratis Ziggo Sport. Ga naar ziggo.nl. Een Peugeot met Active City Brake? Ja, dat is dat je een weekendje weggaat met de Peugeot, maar dan heel actief. Een citytrip naar Praag of iets in de Ardennen met je vrienden. En kano. Nou, bijna, maar nee, niet helemaal. Active City Brake op de Peugeot 108 voorkomt kop-startbotsingen in de stad. Handig voor als uw eigen intuïtie even wat hulp nodig heeft. De Peugeot 108, puur op intuïtie. U rijdt hem al vanaf €8.995. Kijk op Peugeot.nl.
Van deze scherpe oorwinning ga je vanzelfs naar de Peugeot-dealers Hielkema en Heima. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oordeel van het Oorskiesgala van dit jaar. Er staan nog hele mooie nummers op de. Ik ben Sinterklaas kwijt. Ik weet niet waar die is, maar die zal haast wel eens weer opdoen. Haast mijn oren meesken. Goed, gaan wij weer naar die twata. Goed. Jongen, wat een feest, hè? Prachtig, ja, echt geweldig. Ja, geniet. Ja, ik vind het heerlijk. Ja, mooi. Even een jongetje in december, we gaan dwaan. En dus is net alles in ze willen. Nou, we hebben al hier onze collega's nemen van mij, daarbij van de Fries Jongensgala. Daarnaast komt Ted Roosendaal, Jelle B. komt nog. Ja. En er komt nog een verrassing. En daar kan ik niks hoe zeggen. Wat is een verrassing? Meestal maar verrassingen. Ja, zeker. Ja. Ja, maar het wordt echt een happening de laatste keer. Ja, het wordt een mooi feest. Wat je zelf, het wordt geen treurige boel. Ik woon nog een soort van confetti-konom uit tissues, maar die geloof dat die net bestaan. Dus maar nee, het wordt een mooie joen. Ja. En nou, Johnny Cash. Johnny Cash, The Ring of Fire. Ja, daar hoef ik niks meer te zeggen. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, well, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. Taste. Oké jongens, dan komt hij nog een keer. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet when hearts like ours beat. I fell for you like a child. Oh, whoa, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher, and it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. The ring of fire, the ring of fire. The ring of fire, the ring of fire. Hatsje. Dankjewel. Ja, ik ben een Johnny Cash fan en dan ben ik altijd blij dat dit soort nummers ik weer even klinken in Oorlegen van Noorden in live. Ik ga even waarom naar Friesland. Scootje Sil. Ja. Wat hem ermee? Nou.
Nee, dat is natuurlijk de Omroep Friesland van de radio. We hebben bij het Scootjesiel West optreden bij de uitsturing. Maar in Lemmer hebben we een soort van Sinterklaasfeest midden in de simmer. En dan hebben we een intocht op een boord. En dan maak je dan muziek op een scootje, de welvaart. En dat is gewoon geweldig. En op een gegeven moment, ik ben vorig jaar ben ik mast in Hezen onder het genot van Vogels. Ja. En dat kwam er een beetje vreemd uit. En Jacob is dit hier heel stoer omheen gegaan. Hij kneep maar eens een dier, dat zou er nou niet, maar dat liet er net blikken natuurlijk. Nou, ik wil even deze taal, maar ik ga het mijn morning hier. Alle keer trouwens of net? Ben je hem compleet? Nee, net helemaal compleet. Oké, stel jezelf voor. Jimmy van Ver. Frans Veldman. Kinley Hille. Cor Brouwer. Je zit nog vol meer. Leuk dat je erbij binnen. Die man in de mest, is dat net gevaarlijk? Nou, valt vast mooi, hè? Is dat een soort traditie dan? Ja, dat heet wel. Ja, hè? Ja. Maar zit je dus wel regelmatig bij hem op boord te spelen? Nou, dat is eigenlijk iets van een traditie inderdaad worden. Dat we elk jaar een groep mooi in onboord. En volgens mij ben ze treien of jouw keer ben ze mooi geweest. Ja, dat klinkt wel lekker zijn, denk ik, op zijn boord. Ah, dat denk ik wel. Als er in de kalk van Lemmer luist, mooi. Ja, al die mensen eromheen, dat is fantastisch. Werden die een roze shirtje? Ja, ik ben met verlof gegaan dit jaar. Een liedse avond. Van boord stuurt? Ja, dus mijn vervanger die heeft mijn shirtje. Ja. Wat vind je van dit wou? Dat is Nederlandstalig. Het is Friestalige muziek. Ja, geweldig. Ja, vind je het leuk? Ja, we leren wel. Ja. Oh, dus een soort spoedcursus Fries krijgt. Ja, dat leren we goed. Dus nee, gewoon lekker meezingen met vogels en ja. Hoe is het met Scootje trouwens? Leidt dat nou ergens, op de droeg of zo? Nee, het Scootje leidt in hele huis in de wintersliep. De meest versierd, mooie lachjes erin. Helemaal super. En waar maakt nou tak hem hier? Ja, daar hebben we het alleen nog hand. Maar, ja. Hij mag vergaderen of niet? Nou, we zijn er eigenlijk nog net uit. We hebben verschillende jongen, dat we straks even Ja, maar die maakt de mest dan ook in, of net? Ja, vanzelf. Ja, wees. Ja. Dan maar wel in, had iedereen met wat hak in. Nou, we hebben een ballotagecommissie, dus we wachten inderdaad op inschrijvingen. Dus binnenkort gaat de advertentie uit, kan iedereen opschrijven. Mooi. Wanneer werd de varen? Weet je dat al? Nou, het goed is in maart ongeveer. Oké, dan begint het seizoen bij een beetje. Dan beginnen we, hè? Ja, leuk dat we er weer. Super. De welvaart, scootjes. Hey, Pieter Wilkers. Dag Pieter, jongen. Hallo. Dit waar, ik vreeg het iedereen even, Joert. Dat is mooi. Ja. Leuk dat ze met hun spelers hier. Ja, dit waar, stop je ermee. Maar ik denk dat de laatste zien hier gaan ze wel wat jaren litten op muzikaal gebied, hè? Ja, ik vind het kan. Ik heb nog grote plannen met deze jongens. Maar ja, dat kent niet meer, hè? Nee. Ik denk misschien kunnen we nog eens een keer het jaar een noemer schrijven of zo, opnemen. Ja, maar schreeuwen er wel, hè? Komt ze vaak zien in het circuit? Ja, op een gegeven moment kwamen we elkaar heel dit vaker zien. Als ik dan eens in een feesttent speel, ja, dan winnen zij direct. Ja. En ze spelen eigenlijk alles. Eigen werk, maar ook covers. En ze konden wel een feestje bouwen. Ik denk, dit is wel oké. Ja. En wat ik zelf altijd wel knap vind, ik ben als er meer best, ze hadden toch wel een soort loot, echt een D12-loot, hè? Ja, ze hebben een typische eigen loot. Daarom vind ik het ook heel spijtig dat ze ophouden, want ze gingen hier eigenlijk met trok in hadden. Dit is wel een sound, zeg maar, in Friesland wat heel eigen is. Het is vlotte, hapklare popmuziek. Ja. Het is lekkere muziek om uit te jaren. Ja. Niks mis mee. Jongen, eerst maar de man spelen, welk nummer? Nou, dat woont zij graag. Oh, vertel, ja. De Live Blues. Dit waar, en Pieter Wilkers. En dan weet ik net hoeveel coupletjes en hoeveel coupletjes we hebben shot wonnen. Ja, als het te lang wordt, Willem, dan griep Stien. Ja, daar ga ik wel tussen staan. We hebben in ons stadje een heleboel kroegen. Dat is gewoon zo groeit, daar hebben we niet om vroegen. Die zitten alle avonds vol met studenten en hoeren. Junkies en dealers, sukkelappen en boeren. En het het nooit wat weest, het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren bent, dan kast het wel schudden. Een waar gebeurd verhaal. De reden door ons stadje. Dus Spaanse toeristen die er niks van begrepen en er ook niks van wisten. Ze trapten nog hard op hun rempedaaltje, maar bij het Rutenskutier stonden ze bovenop een paaltje. Het nooit wat weest,
Het zal nooit wat worden, als die leeuwen geboren is, dan kast het wel schudden. Ja, er gebeurt zoveel wat of niet, dat moet je bekijken. En alle keer heb ik er weer een coupletje bij. Ik heb nou 187 coupletjes. Zie je? Nou, we hebben er nog 2 gehad. Zie je het mooi op, Dit coupletje stamt uit december 2011. We hebben in ons stadje een hoop festiviteiten. We zullen op elkaar dat we met de publiciteit hebben. Wij hoeven niet altijd hard te roepen en te razen. Want het lukt ons zo ook wel gewoon. 2 Sinterklaasen. Het het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren is, dan kast het wel schudden. Nou, culturele hoofdstad. En hij is bij de Blokhuispoort, hij is de straten opverft. Groen en wit. Ja, niet zomaar wat groen. Ook niet zomaar wat wit. Ik rijd haast mijn straat niet uit. De kleuren van FC Groningen. We hebben in ons stadje een groen-wit zebrapad. Ja, ze zoekt nog een blauw-wit, nee zeker, met in het wit een pompenblad. Het is om het verkeer af te remmen, zeggen ze. Nou, ik riep nog altijd even uit. Want alleen voor een blauw-geel, nee, heb ik een klappend hart. Het het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren is, dan kast het wel schudden. We hebben in ons stadje, zo hebben ze me verteld, in 2018 een hele hoop geld. Voor de kunst en de cultuur, voor de taal en de muziek. Nou, dan hoeven we dit versje nooit meer te zingen. We worden smorende rijk. Het het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren is, kast het wel schudden. Het het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren is, kast het wel schudden. Het het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren is, dan kast het wel schudden. Het het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren is, kast het wel schudden. Het het nooit wat geweest. Het zal nooit wat worden. Als die leeuwen geboren is, dan kast het wel. Het wordt nooit wat. Pieter Wilkens. En dit was geweldig. Nou, dit past wel, hè? Heerlijk, hè? Dit klikt wel. Hè? Ja, maar we haken wel in, hè? Ja, prachtig nog. Pieter, dankjewel, jongen. Graag gedaan. Hartstikke super. Goed, kom zo weer bij je maar om. Ik ben nog even naar Sinterklaas. Hoe is het toch met uw Sinterklaas? Ik wie al even kwijt. Ja, ik schrok even. Pieter hier droeg dat er 12 van mij wien, maar dat is net zo. Oh, je wie een op ziek? Ik heb wat hulp Sinterklaas en die hebben alles een agenda houden dan net goed bij en dan komen ze en dan ben ik er en dan komt er ik zo'n hulp Sinterklaas binnen. Ja, dat is je wel even raar op, maar er is maar één Sinterklaas zelf, hè. Ja. Wat zei Pieter, jongen? Ik ben Pieter. Ho. De Kraans, die had zijn eigen Sinterklaas. Ja. Oh, ik zal even zien. Wat doet Sinterklaas dit weekend nog op dan? Of is het hartstikke clear? Ja, nou, het zit er bijna op. En morgen doe ik het wat rustiger aan. Hè. Dan denk ik, mijn cadeautjes erom brengen en dan pak ik een slokje hier en daar. Maar roodbruin. Ja, Sinterklaas is ik mensje, hè. Dat we wel werden. En ik heb het werken, ja, de oude nog maar een pot, verdikkie. Dat moet je dan wel even. Jou je maar even lekker deel, Sinterklaas. Ja, de scrons, dat wie een van die hulp Sinterklaas. Dus ik weet dat de Pieter erbij komt. Ja, mooi dan. Goed. De band steeds weer clear. We krijgen 2 nummers weg van Jim. Welke game doen? We beginnen even met het Famke Famine. Daar beginnen we mee. En dan de tweede jaar even voor. Dit waar! De jongen is haast voorbij. De barman roept het laatste rondje. De douche is vol, de meeste jongen douche laat je naar je koor. Zo
zij wil weten dat ik een reegje heb op haar. Of zegt ze maar gewoon net steen, ik zit vertwijfeld onderbij. Straks in de jachten, de meest gevoelt mijn dream voorbij. Als ik wat wil, dan moet het worden nou, ik ging door uit. Grin op haar rij en zet mijn angsten door de kant. Ze ging naar regen in haar maag, het ik mij net en greep me kort. Ja maar, hey, dat is het vanken van mijn dromen, is het alles wat ik nou al zo lang op wachten had. Hey, kom nog maar mij en douchen, maar mij trouw het leven, want dat is wie liefde is wat hij. Nou wij heen, geen eeg, wat maat ik van, mijn wangen kleur je. Vanmorgen vreeg ik haar, dus toch eens kind, maar drinken aan van mij. Want Tom en ik, we binnen vaar ook al bestemd. Je sluit die eigen in mijn hoofd, betinkt uit en knipt die kloos. Hey, dat is het vanken van mijn dromen, is het alles wat ik nog al zo lang op wachten had. Hey, kom nog maar mij en douche, maar mij trouw het leven, want dat is wie liefde is wat hij. Ze riekt haar ermen naar mij uit, rent op mijn taal. Ze sleept mij maar de doos weer op en ik zong voor haar. Van mijn dromen is alles wat ik nou al zo lang op wachten had. Hey, dat is het vanken van mijn dromen, is alles wat ik nou al zo lang op wachten had. Hey, kom nog maar mij en douche, maar mij trouw het leven, want dat is wie liefde is wat hij. Kom nog maar mij en douche, maar mij trouw het leven, want dat is wie liefde is wat hij. Oh, wie liefde is wat hij. Oh, wie liefde is wat hij. Famke, dankjewel. En we gaan gauw verder met het nummer wat correspondeert met ons grote songfestivalavontuur een periode waarom, hè? Dat weet je maar nog wel. Wij hier een dream. En we gaan dream. Zeg je dus vast. Tafel en denk wat leven naar. De leven met er komen wij er maar bij. We leven dagen eeuwig en niet op de zeer. De beelden op tv, die raadjes net meer. Het wordt niet maar slimmer en het gaat meer weer op. Het draait alleen nog maar om je, de vraag zit op een kop. Oh, iedereen die keert met mij, dingen om een nacht. De keer is huis, leven vrij, maar hier dan eens aan pad. Ik ga erin, hoe de vrouw dat ze zingt, is maar een kom. De mensen hebben gehad een keer. De maatje hebben nog eens keer naar vrienden geliefd. Hier inmiddels minder en aan mijn groep sarik. Ik ga erin. Hier aan de tafel, het inkelt lippen naai. Het wordt zo volle beter, we binnen op een goeie waai.
We leven met elkaar en delen elkaar zeer. We denken om eens naast en tegen sluiten we net meer. Ik ga erin, hoe te braad werd het stil, het is bij elkaar. De meeste is net weer kwaad en kil. We maken en we onderschiet als er niet is geliefd. De hier en wil ons midden en dan maakt het dus sorry. Ik ga erin. Leven zullen omschieden, het raad en meer om geld, het kwere zilverdwienen. Mensen denken om elkaar, maar willen en maar nocht. Mensen die aan elkaar de hol waar hij het eerst had. Ik ga erin, hoe te braad werd het stil, het is bij elkaar. De meeste is net bekwaad en kil. We maken en weer onderschiet als er hier is geliefd. Hier en middels vinden en dan maakt het dus sorry. Ik ga erin, hoe te braad werd het stil, het is bij elkaar. De meeste is net bekwaad en kil. We maken en weer onderschiet als er hier is geliefd. Hier en middels vinden en dan maakt het dus sorry. Ik ga erin. Dankjewel. Ik ga een dream. En die dream kamer net bij het Songfestival, maar je mag gelukkig een hele... Best wel hoe het Aron is, Willem. Vertel. Ik ben te warm worden, hè? Ja, hè? Hartstikke mooi. Nou, toch nog even hoe ambities en boeten de provinciegrenzen. Je vertelde nog even, je bent wel eens in Hilversum, Wester hinnen. Ja. Heb je stiekem ooit de hoop horen om echt boeten Friesland, om extra naamdel te zetten? Word je in Friesland hier? Eigenlijk, heel eerlijk te wezen, het had nooit echt uw doel geweest om dat te bereiken. Het was wel heel leuk wat er boeten Friesland gebeurde. En dat het dus denk ik binnen Friesland ook wel weer geholpen van een machine wat er gebeurt. Dus het wie welkom en dat wie ik heel leuk om daar ik voor televisie en op grote podia en Ahoy Rotterdam op Koningsnacht of Koninginnennacht wie dat toen nog. Maar goed, we winnen misschien meer bier rond ontwikkelen dan dat we echt feest maken, maar we hadden wel even stien, weet je wel? Ja, wie dat het grootste optreden wat je mooi dienen? Nou, dat was wel een van de grootste. Volgens mij Heerenveen, dat week heel groot. Maar de bekerfinale. Heerenveen en... Wie wie dat? Roda, denk ik. Roda, ja, precies. Dus dat week heel speciaal. Er zitten net 20.000 man. Dus dat, ja. Is dat nou zenuwachtig? Of is het publiek zakgrut, sammazaal? Ik denk dat ik er, als dat nou gebeurt, zou ik er meer van genieten dan als dat toen gebeurde. Alles went, maar door het even. Ja, precies. Ja. Goed, dankjewel. We beginnen uit Nijs met Dieter Sengers. De fracties van de PvdA en Paul GroenLinks in de gemeente van Ljouwert willen weten dat er een vuurwerkverbod in zit in Ljouwert maar de ierwiksel. Een meerderheid in de Rie had de burgemeester Vliet hier alles vregen om te beschermen dat het vuurwerkbeleid onpast werk in, maar dat zit er doen net in. Nou duidelijk worden is dat de gemeente Hilversum op bepaalde plakken een vuurwerkverbod instellen, maar van de Jochter willen Paul GroenLinks en de Partij van de Arbeid er ook weer op praten in de Rie. Zelfs denken ze aan een vuurwerkverbod in het centrum van Ljouwert en in de omkrieten van zorginstellingen. Het personeel van Holland Casino, maar een vestiging in Ljouwert, zal staken voor meer linen. De directie van het bedrijf is net ingegaan op een ultimatum van het vakbond FNV voor 3% meer linen en dus komen er acties. Wanneer de staking begint is net duidelijk, nevens het vakbond kan dat elk moment wezen. De FNV vindt dat het personeel van Holland Casino te min profiteert van de betere resultaten van het bedrijf. De directie is het er net mee eens. De werknemers krijgen dit hier wel een leensverheging en ook nog een winstuitkering. De FNV is het enigste vakbond dat de tussentijdse CAO-afspraken aangewezen had. De wenskwallen van de GGZ in Drachten is een voorbeeld voor het hele land voor vernijing in de zorg.
Dat vindt het Center of Expertise Healthy Aging in Grains, die zokke vernijing stimuleert. Op de wenskwallen wordt mensen met psychiatrische behandelingen leerd om zo gauw als mogelijk weer op haarzelfs te weien. De GGZ denkt dat met de wenskwallen in Drachten een oplossing voor is voor de bezuinigingen in de zorg. Maar de nieuwe manier van weien beziekert de wenskwallen de terugstroom naar een zelfstandig hoe zo vol mogelijk te stimuleren. Binnen oorlog 2 jaar kan een grutpad van de cliënten zelfstandig of maar begeleiding bij weien. Een boek over de oorlog van de Frieske schreeuwster Nienke Sietske de Vries wordt onpast. Dat gebeurt naar aanleiding van klachten van de familie van Dirk Hilarides uit Pijnjem. Die is ontevreden hoe Hilarides deelzet wordt in het boek. Nevens de brieven en dagboekpassages dat het boek op baseerd is, wie Hilarides pro-Duits hij het zelfs een NSB neemt. Dat is beslist net wie, zei zijn familie. Hilarides zou hem in de oorlog krijgt heel wat inzet haar voor de meerskip en de ridder letterlijk kennelijk voor onderskieren. De passages door Hilarides binnen nou onpost en met advertenties in de regionale kranten had de schreeuwster en de uitjouwer de flater rectificeerd. Het waardant is droeg, er is zinnen, er zit een stevige zuidwestenwind en het is een graad als 11. Morgen dan krijgen we Rijn en Huddewind, het wordt dan 10 of 11 graden. Het feestje is nog lang net oer. Sterker, we krijgen nog een hele mooie finale hier bij die 2. Hoezo finale? Misschien nou al, want de godmother van de Frieske muziek is intussen ongescoot. Anneke Dauma. Ja, hoi. Wel. Is mijn Anneke? Ja, heel best. Ja, druk. Ik ben druk met een voorstelling natuurlijk. Ja, heel druk. Maar een leven vol muziek. Ja. Daar zit dus Roel ook bij. Waar is Roel? Ja, Roel is even voort. Oh, Roel is een krek voort. Ik denk, die hadden 12 voor mij stellen. Of net aan. Ja. Hem die roer van mij pikt. Nee, maar dat gaat heel goed. Een lim vol muziek en dan kost er niet eens die 12 in. Ja, die 12 die ken ik nog al nog te leren. Ik treed net zo vaak maar hun op. Alleen dus omdat ik zelf net zo vol onderwijs mee ben. Ja. En maar toen ik hem in het begin ik dacht, hé, wat is dit hartstikke leuk. Gewoon lekkere vlotte popmuziek. Ja, ik vind en mij het Friesk. Ja, en bij die 2 jongens, ik vind, ja, het is ook zonde dat ze stappen. Maar ik snap het echt wel op een gegeven ogenblik. Dan, ze hebben hier een prachtig model te zetten. En dan zei ze van, nou maar even een stop. Waar weet misschien kan maar zo neer of zien we bij nog. Zoals leven ik bij. Ja. Welk nummer is maar hun aan? Winter. Ik stier onder oren van een bevezen man, een maroczagrut, rood zaadjep. De jullie is vallen en is sterrenstein heeg, en iets gemist, laait door het veld. Het weet van de zinnen verdwijnt in de verte, een volvlucht haastig om mij voort. Loer van de dag in oor in de nacht. Ik zucht de mannen in al haar pracht. Winter, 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 het is hier maar schip. Leed het wetter maar bevriezen, het aanmaken naar begin. Winter, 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 waarin de kleef van jij. Maar diensten wie te trekken, maak eens die druk op mij. De strepen van de reden stenen stekend in het huis. De woorden slaan voorbij op de vlucht. Ze vliegen in een veevorm op naar het zuiden. Ik zocht en jerze heeg in de lucht. Winter, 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 het is hier maar schip. Leed het verder maar bevriezen, het aanmaken naar begin. Winter, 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 waarin een klif van jij. Maar diensten wie te trekken, maak eens die druk op mij.
Zit nou mooi wijs, een witte vraat, hè? Het zuster is de vader en boeden is het stil. De reekuut is kwast die ja de winterskes weer. Precies in ontocht in de eerste vlakken waren onleeg, maar ik kom nog voor meer. Winter, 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 ladies, niet als je leert het wetter maar bevriezen, het aan maar ik naar begin. Winter, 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 we binnen kleef van mij, maar niet stille liefde trekken, maar de stiendruk op mij. Winter, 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 ladies, niet als je leert het wetter maar bevriezen, het aan maar ik naar begin. Winter, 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 we binnen kleef van mij, maar niet stille liefde trekken, maar de stiendruk op mij. Meester Anneke Dauma. Prachtig. Dank u wel. Ja, mooi. Anneke mij die twa. Ben toch wel even die momentjes even, hè? Ja, maar dat vind ik juist zo leuk. Ik zong een keer een tweede stemke bij, maar dat ik heel graag doe. Ja. Nou ja, dat zijn wel leuke, aparte dingen. Vies niet? Ja. Kom eens weer om met Lippen vol muziek? Ja, maar we hebben voor muziek. En ik maak nee, wat zei ze toch, van 13 december, dan hebben we de Missa Creole, ja, in Drachten in die Workum. Dat is echt heel bijzonder. Bij deze, dankjewel Anneke. Tot in de studio hier weer. Ik ga even naar Krijn en Jacob. Ik ga hem heen, jongens. Ik ben waar is hier de baas eigenlijk? Ja, dat doe je, ja. Ik weet dat nog wel van uw eerste interview. Maar Doe en mij. Die microfoon die ging steeds. En we hebben op een gegeven moment, ik pak die microfoon. Neem zo de show, Jeroen. Ja, mooi toch? Nou, we hebben mooi dit met z'n allen maken. We gaan straks naar de televisiestudio. Dan gaan we nog even een mooi feestje vieren. Kijk hoor. Hilversum, grote optredens. Maar zelfs boeten de Loonsgrenzen. Ja, hij fans, hè? Jazeker. Wij hebben in Engeland ik heb fans zitten. En die komt speciaal voor optredens komt hij deze kant uit. Hoe kwam die bij hem? Ja, volgens mij had ik het helemaal mooi dan via YouTube. Ze is een ieder groot fan van de kast. Ja. En als je de kast intikken, dan dwarrel die twaarder op een of andere manier ook maar doorheen. Ja. Dus hij had het als een pensioen. Dat vond ze wel heel mooi. En toen heeft ze eens een keer een ding combineerd, zeg maar, naar de kast en naar Husta. En ja, op die manier is het wat ontstaan. Wat paard in het Engeland wij. Hij heeft überhaupt wel reacties via het boeteland kregen. Want hij zei het al even. Alles zit op YouTube, alles is te beharken in Tjinburg. Ja, er komen wel mailtjes vanuit Australië en eigenlijk uit Zuid-Afrika hebben we mailtjes gewoon van mensen die het een van onze nummers jet via op wat voor manier dan ik of zelfstandig daar zijn onroem binnen. En die dus dat graag hebben weten laten willen wat ze daarvan vonden, wat het voor hun betekent. Dus dat is heel bijzonder. Daar hou je van tevoren niet rekening mee. En je denkt vaak dat bij Fries en Muttens, maar in dit geval bijvoorbeeld in Engeland is het echt een Engelstalige dame. Ja, klopt. Ja, ze had ooit voor mij een jaar of zo in Nederland West om te studeren. En dus wat affiniteit hier. En ze vindt Friesland met name vindt ze geweldig. En dat is vol het landschap van Friesland, dat wat voor u heel gewoon is. Ze zet foto's van een winkelstritten op Facebook, want dat is geweldig. Dus wel, steen wij net bestil, maar dat is je horen daarna. Nou, Laura Thompson. We gaan contact met haar horen. En ze had even een hele leuke groet en een verhaal hoe je hem insprutsen. Dus jongens, Sjog en Harkje vooral even mij. From England, Laura Thompson. Hi, I'm Laura and I'm a big fan of Dietwar. I discovered them about a year and a half ago on YouTube. The reason being that many years ago I used to live in Holland, and during that time I really liked the cast. So since moving back to England 16 years ago, I've been following the cast on and off on YouTube and bought their CDs. And through YouTube I came across Dietwar. The first song of theirs, which I heard, was Vogels. I absolutely loved it. From that point I looked up all their songs to see what else they were doing. And then I read that they were going to be splitting up this year. So I booked my ticket to Friesland. I've seen them 6 times. I've made 3 trips in the last 6 months. I've seen them at 3 dorps feesten.
last weekend with the brass band in Marham and at the church in Varga, which is fantastic. And also a concert in a field in Snake with the marathon runners back in June. And I had to walk most of the marathon to find them, or so it felt like. But yes, fantastic. Just really lovely guys as well. Very friendly, easy to talk to. And just beautiful harmonies. That's what's unique about them. So I'm very upset that they're splitting up. But you know what? They're going to carry on singing. They've got to follow their dreams as well. So if they want to go their separate ways, then I can only wish them all the best. And now I've got to make twice as many trips to Holland so that I can still see them both singing and performing each time. So yeah, thank you very much, Krijn en Jacob. I love your music and I'll keep listening to your CD's. Laura Thompson met haar groet aan die twee. En natuurlijk baalde ze er geweldig van dat er bij het hele nummer stopje. Maar dit wie ze even toch wel bijzonder, zo'n David Engel. Ja, zeker. Dat is heel bijzonder. Ja, leuk even, hè? Ja, heel. Ja. Maar het is ook een mooi mens. Lekker spontaan en ja. Wat is die honger, jongen? Dat wist ook al een drank. Doe ik, hé. Ja, dit is echt champagne volgens mij. Hè? Jacob Beck, hé. Jacob, doe ik, hé. Mijn glazen waren van de helft leeg. Ik weet dat laat dat om mij. Ja. Sinterklaas, kom er even bij. Ja, Sinterklaas moet er even bij natuurlijk. Sinterklaas gaat even de champagne van mij. Ja, maar dat mag een rietje bij hebben. Dat jut zo net. Kun je net opsnuiven? Ik weet wel een trucje. Ah, dat mag maar net. Wat is die warm, hè? Nee, ik vond het wel mooi. In die orenstudio is het warmer. Ik ga nog even naar de artiestentak. Gritus is er helemaal kleef. Nou, een noffelijke champagne. Ik van een drank alweer met Ron hoor, hè? Ja, dit gaat altijd mis hier. Dat is eigenaardig. Nee, maar gezellig of net? Even erin op toaster, die jongens, super. Ja, fantastisch hoor. Ja. De dirigent, ben je er ook al een beetje klaar voor? Ja, zeker. Hartstikke klaar. Let je me nog even hier, Ollie, hè? Want dit is net alleen op televisie, maar ik op radio. Had je gelijk op de radio hoor? Wat jerk. Mis ik iets? Oh nee, vast. We zitten in een grote televisiestudio. Het zit je groot van. We hebben hier de bazuin, we hebben Popcorn Samar, we hebben het publiek, we hebben de vrienden van Noord-Friesland, we hebben de jongensgala artiesten hier te gast. Ik zou zeggen, we moeten maar even mee, nog even een echte feestelijke stamper. Zullen we dat even doen? We beginnen er even klassiek uit, Willem. Wat gaan we doen? We pakken Lee Towers er even bij. You Never Walk Alone. Applaus! You never walk alone! Through a storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark.
Ja, als je nou de radio ophalen, hier komt al je prachtig mooi versiersel de loft uit. De Wut Proost, Pieter Wilkens, Anneke Dalma, Griet Leersma. En de beide heren van Die Twa natuurlijk. Het orkest hier te prachtig bij. Ik kan nog wel even een rondje doen. Ik ga even naar Ier van de fans. Nienke, wat vies ervan dat ze stoppen? Jammer. Ja, hè? Ja. Is een groot fan? Ja, tuurlijk. Wat een feest nou, hè? Ja, echt leuk. Is er een jongetje direct nog even heen? Nee. Nee? Nee. Dit vond ik wel even mooi zo. Ja. Wil je hem nog een laatste groet om Die Twa doen? Ja, vooral er ook in, net stoppen. Eigenlijk wel, hè? Ja, nee, gewoon beethouden die hele handel. En hij komt uit Bitgemolen en daar komen de besten bij. Goed volk. Ja, best volk. Wat een feest, hè? Ja, zeker een feest. Ja, prachtig vind ik het. Ja. Je vaak Die Twa erop dus? Nou, ik net zo, want ik kom correct in Friesland weer waarom. Dus ik maak ze eigenlijk correct kennis maken. Je had een beetje mist. Ik had ze mist. Dat is wel jammer, ja. Die ze graag zien wil. Nou ja, dan geeft er in ieder geval mijn knal uit, hè? Ja, dat is weer prachtig, ja. Ja. Doe fan? Ja, zeker. Gezellig nog. Ja, Vreunskip vind ik een heel mooi nummer. En alle cd's heb ik, dus de winnen 2, hè. Leuk fan? Ja, je bent knikken. Vogels, hè? Dat vind ik het mooiste. Nog een beetje Frieske klassieker worden, hè, Vogel? Ja, dat klopt. Je hebt dat een beetje bij je erfenissen staan zo? Ik geloof het wel. Ja, ja. Spittig, hè, dat ze ermee stoppen. Zeker weten. Ja, ja. Of mag ze gewoon terug? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Maar ja, hè? Ja, maar ongelooflijk hoe 2 jongens een begrip worden kennen, hè, in Friesland. Je hebt heel vlug schijnbaar. Dat speelt, dat dit leuk. Het is leuke muziek en het viel toch wel. Het is jammer dat ze ophouden. Nou, dat heeft er nog wel aardig in voor leuk. Goed. We binnen de heren. Ik ben ze kwijt. We hebben Jacob Krijn. Oh, die zit in Ja, die binnen de studio, nou. Ja, natuurlijk. Let je mij weer? Bazuin! Popcorn, Sammer! Goed. Je mag je net bij, want we gaan de beide heren vregen om in de orde in de studio meisje beiden oorskier te nemen van het televisie- en radiopubliek. Ik hou me stil. En Noorderwien Live is nou speciaal voor Jacob en Krijn. Kom en neem mij bij de hand. Liet het geen het zwier en dreig verstoon. De sinneskind, ja die skint ik voorbij. Louis de zelfs en viel daar voor vrij. Louis de zelfs en viel daar voor vrij. Hadden in tezen daar donkere zadel. Luister je dan naar wat ik daar vertel? Zoek naar de lucht, de bladen, wolken, liddag in. Volg je de vogels, ook is ze verstaan. Volg je de vogels, ook is ze verstaan. Maat je rond te verleefde, de liefde in mij. De liefde is zo krachtig, het maakt het vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om daar heen. Ja, veel daar als een vogel en nou best niet alleen. Het is betekent al werkelijk een saas weer. Interesseert het tegen in een zin. Liet het los en tjur omheen. De pine verdient en maat je daar ligt. De pine verdient en maat je daar ligt. Maat je rond te verleefde, de liefde in mij. De liefde is zo krachtig, het maakt het vrij. Zo vrij als een voet.
ik ben overal rondelijk en vrij. Een open vertelt heel wat onder mij. Al is het huis uit zuster en dochter, het lacht hij zeer. De vogels vertellen us, er is al volle weer. De vogels vertellen us, er is al volle meer. Maat je rond van liefde, de liefde in mij. De liefde is zo krachtig, het maakt het vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om daarheen. Ja, viel daar als een vogel en dat best neer alleen. En wie dan? Dat wie hem. Ja. Mooi medie even. Prachtig. Echt geweldig hoe iedereen mooi werkt heeft. De bazuin, Popcorsa, maar medewerker van Omroep Friesland, de band. Ja. En met name Alex denk ik wel helemaal Ik denk, ja. even benemen. Dat Alex Je hebt er prottenwerk van hoor. bloed, zweet en tranen erin zetten om dit Ja. voor u te doen in feite. Hè. Dus, Heel fijn, ja, echt. top. Ja. Leuk man. Goed, maar hoe is dat denk ik? Ja, het is gebeurd. Ja. Op naar het jochetje. Dat mag nog even, hè? Ja. En nog wat leuks voor de boeg. Zeker weten. Maar dan gaan we naar de Google. Nou, ja, hebben we net, hè? Hebben we net. Nee, precies. Oké. Je weet het net, hè? Emoties. Ja, jong. Goed. Oh shit. Staan we nog hier op hem of zo? Tjong. Oh jee. Oké. Hier wil het weten. Jongen, wat zin.
Lied bestaat 24 jaar. Ze hebben 24 edities gewoon en joert de finale. Jawel, en ben ik hartstikke grutskop in deze aflevering van Noorderwind Live. Hey, kom maar, het Sintjes kind, kom maar. Uur je toch de stad van mijn jeugd. Ze sjoegen mij, ze vaak voortgaan. Die kindjes, de tijden juist voor peiring. Wees net bang, want je wist dat ik met dom ben. Ik kom hier voor de stilte. Komende zaterdag, de finale van Lied in Noorderwind Live.